Wij zijn de broeders van Israël verenigd in Christus. Wij leren de zogenaamde Creolen en inheemse wie ze zijn volgens de Bijbel. Hun werkelijke identiteit volgens de Bijbel. Begrijpt u? Want wij, als ik vraag wat is uw identiteit, wat gaat u me uitleggen? Creool. Maar Creool betekent in Latijns-Amerika geboren Spanjaard. Bent u een Spanjaard? Begrijpt u? En een neger betekent gewoon zwart. Het komt van het Latijns woord niger. Het is gewoon zwart. Dus dat is niet uw werkelijke identiteit. Begrijpt u? Dus met de Bijbel gaan we u leren wat uw werkelijke identiteit is volgens de Bijbel. Die me even naar Deuteronomium hoofdstuk 1 vers 1. Luister. Decidere woord die Mozes met taki heri Israël. Dus luister u, deze zijn de woorden die Mozes sprak tot heel Israël. Israël is het gekozen volk van God, toch? Dus hij sprak deze woorden tot Israël. Dan gaan we nu lezen in hetzelfde boek wat hij heeft gesproken tot de kinderen van Israël. Lees. Deuteronomium 28 vers 1. En als het past zo, dat hij even je archief vindt naar de stem van Masra Yukado. Fushi en futu Allah hem commanderi. Dus ik commanderi today. De Masra Yukado sa seti you hey na tapu Allah volku fugro tapu. Dus dit was het verbond die hij maakte met de kinderen van Israël. Dus als je naar mijn geboden en mijn wetten luistert en ze op nahoudt, zet ik je boven alle volken van de wereld. Maar dit is de keerzijde van de medaille, vers 15. Lees. Vers 15. Maar als het past zo, dat hij even je arki naar de stem van Masra Yukado. Fushi en futu Allah hem commanderi. Nanga muwet, disimi commanderi today. Dan Allah de vloeken, sa kona you tapu. En dem sa wini you. Heeft u dat begrepen? Dus als je mijn geboden en mijn wetten niet op nahoudt, zal ik een vloek op je zetten. En die vloeken zullen je overwinnen. Wat is een vloek? Is het positief of negatief? Negatief. Oké. Dan als we lezen in het boek van Daniel, 9 vers 11, lees dat even snel. Dan gaat u zien van Israël heeft zich toch niet gehouden aan de wetten van God. Dat wil zeggen, we hebben de vloeken geactiveerd. Ja toch? Want dat was de verbond tussen wij en God. Lees het niet. Dat was het verbond die we hebben gemaakt met God. Via Mozes. Begrijpt u? Lees. Daniel, hoofdstuk 9, vers 11. Aha. 9 vers 11. Ja, Heri Israël ben broko juwet. En dem ben goe, zodat die dem no be abi fukiyesi na uw stem. Heeft u dat gehoord? Heel Israël heeft uw wetten overtreden. En ze zijn weggedreven zodat ze niet hoeven te luisteren naar uw stem. Hoe luisteren we niet naar Gods stem? Heeft het gezegd in die vers. Lees hem wat dan. Ja, Heri Israël ben broko juwet. Aha. En dem ben goe, zodat die dem no be abi fukiyesi na uw stem. Hoe dat lede? Gehoor geven aan Gods stem. We zeggen zijn geboden op nahouden en zijn wetten. Dan pas geef je gehoor aan Gods stem. God kan niet tot je komen praten in slaap of wanneer je in trance bent. Gewoon zijn wetten moet je op nahouden, dan luister je al naar God. Maar als je niet naar God luistert, dan wil je ook zijn wetten niet. Begrijpt u? Dat Israël heeft de wetten overtreden. Dat staat geschreven toch? Dan gaan we even de vloeken lezen. Dan gaan we identificeren op wie de vloeken zijn vandaag de dag. We gaan nu naar de vloeken. Lees de vloeken. Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 16. Vloeku, sadena you tapu, te you dena in de foto. En vloeku, sadena you tapu, te you de na in de grond. Dus vervloekt zal je zijn in de stad en ook in het binnenland. Welke volk zie je onder vloeken leven? In de stad, zowel in het binnenland. Vloeken zijn gewoon de slechtste omstandigheden waaronder iemand kan leven. Welke volk zie je leven onder de slechtste omstandigheden? Alle volken. Bent u zeker? Maar oké, laten we zeggen alle volken. Maar als Chinees komt van China. Ja? Maar leeft hij onder de slechtste omstandigheden als hij in het binnenland gaat? Nee, zij hebben de winkels daar. Ik leef in het binnenland, ik woon in het binnenland. En ik zeg je van, als je Chinees in het binnenland zit of een ander volk, hebben zij de winkels of de bedrijven daar. Wat zeg? En jij moet kopen omdat je het nodig hebt. Wat ga je eten? Wie heeft dat geld niet dan? Maar dat zegt, oké, maar u zegt het zo mooi. Wij kopen, wij, luister nou, wij zijn verplicht te kopen.
Al hebben we dat geld niet, we moeten geld zoeken om het te kopen. Want wat heb je gezegd? Wij hebben dat geld niet. Dat wil zeggen, wij zijn de mensen die onder de slechtste omstandigheden leven. Want jij hebt niet om te verkopen voor anderen. Jij hebt geld, jij moet geld gaan zoeken om te kopen voor je eigen onderhoud. Maar hij heeft geld om te kopen, om te verkopen voor jou. Met wie gaat het beter? Hij die geld heeft om te kopen, om te verkopen voor jou, of jij die geld moet zoeken om te kopen voor jezelf, voor je eigen onderhoud. Dat is geen discussie, dat is geen discussie. Maar een discussie, wat is een discussie? Om te leren. Oké, dat zegt u. Aha. Oké. Maar in Suriname, oké. Maar kijk, waarom sluiten al deze winkels niet? Omdat we blijven kopen toch? Is het kopen, constant? Oké, dan laten we andere, u begrijpt deze vloek niet toch? Dan laten we een andere vloek lezen. Geef een andere vloek. Vers 43. Geef 48. Vers 48. We dan. You sa dini you feanti disi masala sa seni against you. Na ini angry tem. Na drie watra. Na ini sosos king. En dan mankeri voor alasani. Hoor wat de Bijbel zegt? God zal jouw vijanden over je sturen. Als je alles dat je nodig hebt, heb je vijanden nodig. Kleding, voeding, alles. Begrijp je? En er is één volk op aarde die niets produceert. Want toiletpapier zelf moeten we bij andere mensen kopen. Kleding moeten we bij anderen kopen. Geen enkele kleding kan je zeggen van dit komt van Afrika of van waar die blakke man komt. Of van waar die Indiaan komt. Ja toch? Lees we door. En als een potiwa is in Urokosani, loont u neki. Kijk hier. En hij zal een ijzeren juk op uw hals zetten. Zodat hij je vernietigt. Met wie is dit gebeurd? Met welke rasmensen is dit gebeurd? Totdat hij je vernietigt. Wat is vernietigd? Je weet niet meer wie je bent. Je weet niet meer van waar je komt. Je noemt jezelf Creool. Je noemt jezelf Neger. Je noemt jezelf Bosland Creool. Omdat hij je al vernietigt. Voor deze dingen was je Israëliet. Begrijp je? Maar doordat die vloek is op je is gekomen, noem je jezelf, ik ben een Creool nu. Wat is je familienaam als ik mag vragen? Want wij hebben familienamen. Wij hebben familienamen van de mensen die dit met ons hebben gedaan. Van Russell, Van Dijk. Ja toch? Dat is een vloek ook. Dus dit is, zou je lezen naar de vloek zou dit op de chief gado. Is dit nou arki gado wet? Want gado taki homo wetten. Ja toch moeder? U bent moeder toch? Heeft u wetten in uw huis? Voor uw kinderen? Dus God is onze vader. Denken jullie dat hij ook wetten heeft? Dus als wij zijn kinderen willen zijn, wat moeten we doen dan? Als we wetten en geboden houden. Dus doordat we ze niet hebben gehouden, is dit een van die vloeken. Lees dat vloek. We dan, you sa dini you feanti. This is masala sa seni against you. Na ini angry tem. Na drie watra. Na ini sosos king. En dan mankeri voor alasani. Dus alasani zou uno zogenaamde blakke man naar India van Urungo naar de trafolo bij. Toiletpapier, boxershort, pamper, alasani, grossi. Alasani zou van Urungo naar de man. Dat na ik kom bakken naar wet fugado. Dit is na vloek jullie. Nou in pohora wet bakken heeft al een flyer. Want dat heeft die broeder u gevraagd wie het slag heeft. En hij zei iedereen. Mag ik u wat vragen? Werkt u? Of hebt u gewerkt? U werkt toch? En als u niet werkt, gaat u eten. Dus we moeten werken om ons onderhoud te voorzien. Wij moeten werken. De mensen die de winkels hebben, moeten zij werken. Maar moeten zij werken om zich te onderhouden? Het is hetzelfde, moeder. Ik denk niet, ik weet het. Het is niet hetzelfde. Het is niet hetzelfde. Want als wij niet werken, wat gebeurt er wanneer de overheid niet gestort? Wie gaat protesteren? Zie je Chinezen protesteren? Zie je Hindustanen protesteren? Ik geef maar een voorbeeld. God kijkt niet naar mengelmoes. Wij zijn hier speciaal voor de zogenaamde zwarte en de Indianen. Dat zijn de mensen waarvoor gewoon, want dat zijn de mensen, de broeder heeft het net zo mooi aangegeven,
in de stad en in het binnenland. De enigste mensen die in het binnenland hebben zijn die Pinaren, zijn onze mensen. De Bosland Kriolen zeggen we en de Indianen. Andere volken, wanneer ze daar komen, hebben zij de bedrijven, hebben zij die recreatieorde, hebben zij die goudbedrijven. Wij hebben niks als volk. Misschien een aantal van onze mensen, maar het is niks ten opzichte van de andere volken. Dus wij zijn het volk die het meest pinaren. Als je het nu wilt toegeven of niet, maar dat is de realiteit. En wat is het probleem van onze mensen? Wij zien de realiteit niet zoals het is. We willen graag weten hoe het staat met de andere volken. Wij maken ons druk om ons volk. Want de Chinees, wanneer hij heeft gesloten, gaat hij in de casino zitten. Die Hindustan gaat in de casino's. Hij kan duizenden SRD's verbrassen. Wij kunnen dat niet doen. Kijk maar naar de conditie van onze mensen in de ghetto's. Blijven de Chinezen in de ghetto? Blijven de Chinezen in de ghetto? Wanneer ze dan in de ghetto zijn, hebben ze die winkels. Onze mensen zijn in de deplorabele staat. Economisch gaat het slecht. Wanneer er geprotesteerd wordt, wie protesteert het meest? Zwarte mensen, Indianen, onze mensen die in de ghetto wonen. Dus wanneer we praten over de verloren schapen, praten we over deze mensen die een slavernijverleden hebben. En al deze mensen die een slavernijverleden hebben nu, leven in de ghetto. Leven in de ghetto. Met andere woorden, onze omstandigheden zijn niet veranderd. Onze omstandigheden zijn niet en never nooit veranderd. Het enige wat er gebeurt, er zijn een paar pionnen van ons die misschien een goede functie hebben en die misschien in een luxe buurt wonen. Maar het overgrootste deel van ons blijft in de ghetto. Als volk. Het mooie van dit alles is dat we de wetten weer moeten komen houden. Want net heeft hij gelezen in Deuteronomie 28 vers 15. Omdat we de wetten hebben gebroken, heeft God ons in deze conditie geplaatst. En in Daniel 9 vers 12 heeft hij ook gelezen. Omdat de wetten niet houden, overkomt dit alles. Alles gaat helemaal terug naar Deuteronomie 28. Waar God heeft gezegd, of je kiest voor het goede, of je kiest voor het slechte. En dat is precies simpel, omdat we de wetten niet houden. En dat is wat God zegt. 7:1. Nog één, Spreuken 7:1. Laat ik dat voor u lezen. Dit is gewoon een bemoediging voordat u weggaat. Spreuken hoofdstuk 7 vers 1 en 2. Spreuken, hoofdstuk 7, vers 1. Lees. Mimam Piking. Hoor je mijn woord toe. Hoor je mijn woord toe. Het woord van God staat in de Bijbel. God komt niet naar beneden om met ons te praten. Hij heeft alles wat we nodig hebben reeds in de Bijbel voor ons achtergelaten. Dus laat je pastor niet zeggen dat hij heeft gedronken. Hij heeft gewoon te veel gegeten voordat hij is gaan slapen. Lees. En zet u mijn commanderen naar je zee. Zet u mijn commanderen. De wetten van God moeten we hebben. Dat is volgens wat we moeten leven. Lees. Vers 2. Hoor je mijn commanderen en liefie. Kan het ook hoor je mijn commanderen en liefie. Met andere woorden, het houden van de wetten, dat is wat ons leven gaat geven. En niet alleen het leven hier op aarde, maar het leven hiernamaal. Want we oefenen gewoon om in het koninkrijk van Christus te komen. Iedereen praat over het paradijs, maar hoe kom je in het paradijs? Je moet de wetten houden. Lees. En kibri mi wet, leki de apra voor je ai. En kibri a wet voor gado leki apra voor je ai. Te abwan ching en a china apra voor je ai. Dat wat ik in lobat ching dat is. Dus a wet voor gado moest de leki apra voor je ai. Met andere woorden, je moet de wetten van God houden en daarvan houden. En als je van de wetten van God houdt, dan ga je de wetten houden en naleven. Zodat het goed met jou kan gaan. Dat is de boodschap die wij hier geven. Rond alles wat we vertellen, de boodschap is, hou de wetten en leef. Dat is wat onze omstandigheden gaan verbeteren. Niet politiek. We hebben het al zo lang gedaan met politiek. Niet christendom. Je leest dat christenen zijn dom. Want ze houden de wetten van God niet. Alhoewel ze de Bijbel gebruiken, geven ze eigen interpretatie aan de Bijbel. De Bijbel is niet aan interpretatie onderhevig. De Bijbel legt zichzelf uit. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can
Change the world to what it needs. Stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.